Yo, kijkers van Online Games van harte welkom terug bij de voetbalvoorspellingen. Goed, dus we gaan het natuurlijk hebben over vorige week en natuurlijk aankomende week. Op zich hebben we het redelijk goed gedaan volgens mij. Ik weet eigenlijk niet in totaal hoeveel punten. Ik kijk dat alleen elke week, één keer per week kijk ik ernaar en dat is altijd met jullie zeg maar. Dus we gaan eens eventjes zien hoe we het gedaan hebben. We gaan er gewoon even snel er doorheen. Goed, dit was natuurlijk niet vorige week, niet afgelopen maandag, maar de week daarvoor. 0 punten, 2 punten. Bekerwedstrijd natuurlijk ook. 2, 2, 5, 7, 12, 2, 0, 2, 5, 0, 0, 10. Dat was natuurlijk gewoon afgelopen 10. 7, 0, 7, 0. Maar was wel een hele mooie wedstrijd, dat zeker. 10 punten, heel goed. En dan hebben we hier 6 punten. Ja, 6 punten. 7, 0, 2, 12 punten. 2 bedoel ik 10 punten. Ja, deze 10. 0, 5. En dan volgens 7. En in totaal 42. En hier 34. Is op zich redelijk goed gedaan. Ik vind van wel. Dan nu voor de komende week. Van 13 tot 19. Dat is natuurlijk afgelopen maandag, maar omdat het bij mij maandag is, staat het bij op vandaag. Goed, gisteren, morgen, dit is dus die van vandaag, zijn dus wat wedstrijden. Dus de Europa League begint, dus morgen Barcelona, Manchester United. Ajax speelt dus om 6:45, oké. De Union Berlin. En PSV zal wel om 9 uur moeten, juist zoveel, ja PSV, ja. Oké, goed, en dit van aankomende vrijdag, RKC Waalwijk tegen Fortuna Sittard. RKC ook niet echt een heel goed, maar ik denk wel dat Fortuna gaat winnen met 1-0. ADO Den Haag, PEC Zwolle. Dat gaat PEC Zwolle winnen, PEC Zwolle gaat natuurlijk, gaat sowieso terug naar de Eredivisie. Ze hebben een voorsprong van 15 punten op de nummer 3. Dus dat is heel goed. Almere Helmond. Denk toch wel dat Almere kunt winnen. Dordrecht VVV. Dat zal eindigen in 0 tegen 2. Heracles Almelo tegen Willem 2. Het wordt magertjes. 1-0 voor Heracles. Magertjes. Telstar Jong PSV. 1 tegen 2. Top Os tegen Eindhoven. Ik kan trouwens gewoon mijn hoofdtelefoon wegdoen. Want het heeft toch geen zin. 0-2. Jong AZ Den Bosch. Jong AZ doet het trouwens goed, keurig. Volendam Vitesse in de Eredivisie is dit natuurlijk. Toch gaat Vitesse winnen met 2-1 en dit wordt een kraker. Een kraker. Groningen tegen Emmen. Ja. Groningen gaat denk ik weer verliezen. Het loopt gewoon niet lekker. Het loopt niet goed. Feyenoord AZ. Een hele spektakelstuk. Maar ik denk dat AZ gaat winnen met 2-1. Cambuur Heerenveen. Dat wordt 1-0 voor Cambuur hoor. Dat wordt 1-0. Spelen zondag 11:45. De Graafschap Roda. Dat gaat een 1-0 op de Graafschap. Dan hebben we FC Utrecht PSV. Dat wordt ook een 1-0 op FC Utrecht. Dan wordt het Go Ahead Eagles tegen Twente en 0 tegen 3. En Ajax gaat met 2-0 winnen van Sparta. Excelsior NEC. Dat wordt een 1-0 voor Excelsior. Ik denk het van wel. Goed. Dan gaan we dit opslaan. Ja. Komende week is er dan de returns van de Europa League. Ik denk het van wel. 20 tot 26. Kijk aan maandag Jong Ajax MVV. 1-0 voor Jong Ajax. Jong Utrecht NAC 1-1. Kijk, dinsdag Liverpool Real Madrid. Dat wordt 1-0 voor Liverpool. 1 voor tegen Napoli, 0
2, Red Bull Leipzig tegen Manchester City 2-2. Internationale wint met 3-1. Tegen Juventus 0-2. 2-1. Monaco tegen Bayern Nouveau Leverkusen. Wat 1-2. En hier PSV Sevilla, zeg ik 2-2. Het is natuurlijk de Conference League Playoffs. Lazio Roma zijn clue. 1-4 zelfs. Anderlecht met 1-0. Manchester United tegen Barcelona. Die wordt een 1-2. Stede Rennes wint met 1-0. Union Berlin tegen Ajax eindigt in 2-1 voor Ajax. Ik denk wel dat Ajax kan winnen van Union Berlin. Denk het van waar. Roma wint met 1-0. En Lech Poznań tegen Bodo Glimt. Dat wordt dus 2-1. Hier wordt dus 1-0. En hier gaan we gewoon voor bloedeloos 0-0. Waarom niet? Bezal wint met 3-1. Goed. En dit is natuurlijk voor volgende week vrijdag. Sparta, Utrecht, Eindhoven, Die Graafje op Helmond Jong, Utrecht. Heracles Telstar. NAC Dordrecht, Roda Almere, WV Top Os, Willem II, Jong Ajax en in de Eredivisie Groningen Excelsior, ook best wel een kraker onderin. Heerenveen RKC. Ja, kan ook. AZ Cambuur. NEC Volendam. Fortuna Feyenoord. Dan gaan we nog hier Den Bosch ADO. En met Go Eagles kan ook misschien wel spannend worden. Vitesse Ajax, PSV Twente sowieso. Dat is sowieso een mooie wedstrijd. Dat is dus allemaal volgende week. Dat gaan we dus nu niet allemaal kijken. We gaan wel even kijken hoe we ervoor staan. Dat kijken we even. Wat is... Wat ik denk... posities denk ik. Ja. Daar komen we ook. Eerste divisie, daar staan wij op de 212e plek. We hebben 883 punten al bij elkaar. Eredivisie. De 9.632 punten. Omlaag gaan. Europa League kunnen we omhoog gaan. Beker omhoog gaan. We hebben 92 punten. Daar staan we nu op de 1.143e plek. We stonden eerst 1.364. Zijn we omhoog gegaan. Nations League blijft aan. Dit is de totaal WK is dit. Trinsens, dat is oké. En in totaal 110 punten. Maar dan kan ik de komende week sowieso omhoog gaan vanwege de Europa League natuurlijk. Dit is wat ik denk wat nu staat. Twente 1. AZ, Ajax, Utrecht, 505, 6. PSV. Sparta, Vitesse, NEC, Heerenveen, Fortuna, Cambuur en we toch vrij hoog. Groningen ook, ja, Excelsior. Volendam, RKC en Go Eagles heb ik dus op laatste staan. Nou, dat kan. Wat ik denk als dit zo wordt, dan zal Twente eigenlijk 11 punten voorstaan op AZ. Of dit zo officieel is. Maar je weet het nooit, hè? Je weet het nooit. Goed. En in de eerste divisie heb ik Eindhoven. 57, 7. Heracles 3, Zwolle. Die heb ik dus echt, ja. Zwolle, ja. Ajax al meer aan. Utrecht laatste. NAC ook vrij laag. Iets te laag. Nou goed, het is zo hoe het is. Dan
Ik denk dat ik dan dit bij elkaar heb. 10 minuten, meestal toch wel rond de 10 minuten. Dus van dat. Goed, dit is voor de komende week. Veel plezier met de Europa League natuurlijk. Ik ga zeker de wedstrijden kijken morgen. En voor de rest zien we elkaar natuurlijk. Volgende week komen we terug. Goed, kijkers. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het liken. En tot volgende week dan, jongens. Mazzel!